De afdeling Verkeershandhaving, VHT, van het ministerie van Justitie en Politie, heeft vanmorgen in samenwerking met de Wegenautoriteit een onaangekondigde verkeerscontrole gehouden op voertuigen die zwaar materieel vervoeren op de Afobakkaweg. Trucks beladen met houtblokken als ook olietankers worden gewogen met aslasmatten. Volgens Michael van Els, inspecteur van VHT, is de politie bezig met een algehele controle. Zij letten echter in het bijzonder op het zwaar materieel. Wanneer men zich dus daaraan schuldig heeft om overtreden van asdruk, dan gaan we ze verbaliseren. En moet erbij gezegd worden, moet men ervoor zorgen dragen dat het totaalgewicht dat te veel is, wel vanaf gaat voordat men verder hun weg mag vervolgen. Beide voertuigen moeten een asdruk hebben van 8 ton. Ja, en als je dus die 8 ton hebt overschreden, dan heb je al een boete dat per tonnage verschilt. Toch maar, elk voertuig moet een asdruk hebben van 8 ton. Bij de olievoertuigen heeft men wel bij hun bedrijven een weegbrug, maar Dat wat wij gebruik hebben, heeft ook een aandringen. Dan kijken we als we dus toch op dezelfde lijn staan met wat eigenlijk het bedrijf heeft. Toch? Want dan kunnen we toch met het bedrijf praten zeggen, we moeten toch gaan kijken waaraan het ligt. Toch? Maar wij hebben dus sowieso met de wegenautoriteiten dus een bepaald brug binnengebracht. En dan kijken we hoe we daarmee werken. Van Els zegt verder dat de minimale boete voor het overtreden van de aslasdruk varieert van 250 tot 3000 SRD. Als een bestuurder de boete niet kan betalen, wordt er een procesverbaal tegen hem opgemaakt. Echter moet het overtollige gewicht wel van de truck worden verwijderd. De inspecteur zegt dat wanneer bestuurders denken dat er geen politiecontrole aanwezig is, zij dan de fout ingaan met alle gevolgen van dien. We waren op de weg naar West-Suriname ter hoogte van Koolakrik. Daar hebben we een aantal voertuigen staande gehouden, waarvan dus de tonnage vrij hoog was. En op een gegeven moment hebben wij ons zodoende dus verwijderen. En een paar voertuigen zijn toen vertrokken, we zijn ze achterna gaan en we hebben ze op een andere locatie vastgezet. En men gaat ervoor zorgen dat, dus, dat de lading er vanaf gaat. Kijkt u, de Afobakkaweg is de weg bij uitstek. Omdat de vorige districtscommissaris, meneer Miranda, in de tijd ook al had besloten zeg, dat men dus de Kennedyweg en de Indira Gandhiweg niet mag belasten met het zwaar materieel. En ook vooral voor het verkeer dat naar en van de luchthaven gaat, was een gevaar voor hem. Dus had hij besloten dus dit vrachtvervoer om te leggen. En hebben we toegezegd, hier zo is de weg bij uitstek, want alles komt van de Afobakkaweg van West-Suriname, die komt hier zo en dan gaan we ze hier opvangen. Michael van Els, inspecteur van het verkeershandhavingsteam VHT. Hij sprak vanmorgen tijdens de onaangekondigde verkeerscontrole op de Afobakkaweg op trucks met zwaar materieel. Het VHT heeft chauffeurs van zwaar beladen trucks boetes opgelegd voor het zich niet houden aan de voorgeschreven maatregelen.